levenswijsheid. Oh. Oh, maar dit is vast niet de prins. Weet je toevallig of de prins toes is? Oh nee, ik zou het niet durven zeggen. Ik weet er niks van, ik heb alleen de bus geparkeerd die achterom. Oh. Oh, wordt jij dat met de wensbus? Ja. Ah, kijk. Ja. Wie wordt op zoek naar de prins? Zoals elk jaar korting op stroom en korting op energie. Ja, die woont hij wel. Radiatorfolie, braadpannen en batterijen. Die woont hij wel, maar of je dit te pakken kan krijgen. Heb je aangebeld? Ja, 2 keer. /thuisvoordeel. Later en altijd. S'morgens en zo ligt hij toe. Maar deze zou wel aan loodgeters werken doen zien. Oh, Dat is installateur. Ja. Oh, dat is installateur. Ik dacht, hij is boer. Nee, die is echt... En zijn vrouw? Die zal wel aan het werk zijn, want die doet iets in de zorg, maar ik weet niet precies wat. En dan schoonmoeders die kijken 's morgens dukken naar de kinderen, dat is alles wat je te verwijt. Oké. Dus dat zien wel druk hebben. Nou, En dan in de vrije tijd dan nog prins zien. in de vrije tijd. Ja, er giet wat vrije tijd in zitten. Ja. Ik ken het. Ik ken het. Ziet je ook prins geweest? Nee. Niet? Ziet je geen materiaal voor? Nee. Ik heb er niks met. Met carnaval niet? Nee, ja, niet veel. Ja. Als ik 75 ben, is dat allemaal een beetje over. En Ziet je wel van de gras ook? van geboorte wel. Ah, Van maar geboorte wel. Ja, ik ben in de Belzen ook geboren. Op een Marisbaan opgegroeid. Naar het dorp verhuisd. Toen naar Nederwiert. 12 jaar in Australië gewoond. Teruggekomen, ben ik in Beringen terechtgekomen. En toen kwam ik bij, met dat busvervoer, vrijwilligersvervoer. En de mensen die zo'n vroeger kent van de Gersoog en zo. Ja, die nog vervoeren. Nou, dat is dan een leuke hobby, hè? oh, ik zie het. Frans. Ja. Oh, wat leuk. Dat was een leuke hobby, hè? En dan, maar dat werd als tiers minder, want die gewoon eind voor eind, verloten die de wereld. De mensen die toen volwassen mensen waren, wie ik een kind was, die verdwijnen allemaal langzaam, hè? Ja, Dat is wel jammer. Maar ik vond het wel, maar dat is nog leuk. Ik kom er nog veel tegen die ik ken. We hebben ooit een wensbus gehad, hè? Ook iemand die op de wensbus reed en dat wordt toen in Evertsoord. Weet ik nog. Oh, dat kan. Maar ik ben... Wat doet je dan precies voor ritjes in de wensbus? Dat is een vrijwilligersorganisatie die duidt dan mensen vervoeren die bejaard zijn, Ja? niet meer kunnen, voor wat voor reden dan ook, niet zelf zich kunnen verplaatsen. En op de dorpen waren oorspronkelijk het busvervoer, het openbaar vervoer, behoorlijk slecht, hè. Dus zijn er allerhande regelingen gekomen om die mensen, om die toch te helpen. Dus dat werd fijn gesubsidieerd door de provincie, gemeente, et cetera. En dan, de chauffeurs die zien goedkoop, die doen dat voor niks als vrijwilliger. Maar dat was een leuke bezigheid. En zeker omdat ze dan in eigen omgeving thuis. Ja. Dus dat zijn dan meestal toch wel mensen die ze kent, voor de meeste mensen. Ik dacht, dat is de prins. Maar dat is hij ook niet. En laten we maar hopen dat dat allemaal nog zijn voortgang, dat er nog is als wij oud zien en wij niet meer kennen. Ja, je ziet pas 75, hè? Ja. Nou ja, Nou, ik moet zeggen, dat leek me ook wel leuk. het Om is dan een, op zo'n busje te rijden en de mensen van A naar B te brengen. Ja. En een beetje aanspraak hebben, verhalen Ja. uitwisselen met elkaar. En breng je ze dan ook naar, wie het heet? heel veel naar de dagopvang. Ja? Maar ook mensen die naar de dokter willen of tandarts, neem maar op, boodschappen doen.
Ja, maar dat ze zelf niet meer kennen. Ja, en ze zijn afhankelijk van de kinder. En die hebben allebei een baan. Ja, Ja. wanneer moet die nou winkelen? Dan kunnen we ze ook eventueel ophalen. Kunnen ze nog boodschappen doen. We hebben een keer een tasje soep mee mogen eten. Hier midden in het dorp bij de... wie had het? De Ankerplaats? Ja. Maar haalt je dan ook wel eens mensen die een beetje boete dorp wonen op om ze door mee te laten eten? Ja, toevallig heb ik dan de laatste rit waar 2 mensen die daar geëten hebben een hoes brengen. Kijk. En dan naar Beringen, naar de dagopvang. En daar woonde een oud Beringse die tegenwoordig in de Ruistraat woont. En die gaat dan naar de dagopvang. En dan brengen we die daarheen, halen we die weer terug. En dat is een oud Beringse, dus dat huurde onder Beringen Grassoep Koningslust. Dus we probeerden een beetje dorpsgebongen te gooien natuurlijk. Maar dat is hartstikke leuk. Dat denk ik. Maar, nou, zei het geen net. En het grappige is, ik zocht het net in de... Want we hadden ons verreden. We waren in mei al geweest, toen hadden we ons verreden. Toen kwamen we... Ik zeg, op een gegeven moment zitten we nog in Limburg. Toen zaten we al in de neerkant. Toen zijn we via Helenaveen teruggereden richting de Grashoek. En toen zag ik inderdaad in de auto Belgenhoek. En dat zei het geen net, hè? Ja, daar ben ik geboren. Ja. Maar waar komt die naam vanaf? We zien gaan een Belg tegenkomen namelijk. Ja, maar na de Eerste Wereldoorlog waren er een groot probleem in België. Er zijn heel veel Belgen die er gevlucht naar Nederland. Er is ooit van een dode draad gehuurd neven de grens. Die elektrische draad waar ze hoorspanning op zaten. Nee. Ja, maar goed, dat is dus oorlogsgeschiedenis. En er zijn er heel veel Belgen gevlucht naar Nederland. En er waren er ook heel veel die in de Belgenhoek terechtgekomen zijn. Daarom noemden ze de Belgenhoek. En die hebben er ook nog... Ja, dat was een afgelegen gebied natuurlijk, maar daar protsen over. Toen waren er nog geen kerk en een Grashoek. Er waren er helemaal niks. Dus dat is allemaal geschiedenis. En daar komt de naam Belgenhoek vanaf. En waarom vluchten die Belgen dan naar Nederland toe? Omdat die in België... Ja goed, waarom gaan de Oekraïners... Waarom vluchten die naar Nederland toe? Omdat er door oorlog wordt. Ja. Och ja, Nederland wordt neutraal, hè? Ja, maar dus die proberen toch weg te komen. Ja. En terwijl ze de elektriciteitsdraad door even de grens staan. Daar stond echt 400 volt of ik weet niet hoeveel, wel 1000 volt, weet ik veel, op. Dat was een dode draad noemen ze dat. De dode draad. En, Bizar. Ja, daar in Stramprooi. En er stonden nog een paar stukken, zo'n stukje stond die peul met die draad ter herinnering aan. Dat is de dode draad noemen ze dat. En als ze aankwam, was ze dood. Vorige week nog langs. Die? Toen weer. Wie? Ja. In Stramprooi? Die hebben daar in Redder, reden. Ja, Zag dat nou? daar staat hij ergens nog. Zestig tijd. Ja. Oh, wat word ik toen aan het doen? Niet op het letten. Slopen wie normaal. Toen dachten ze zeker dat er nog van de herten waren in de rood. Nee. Of voor de koe. Oké, dan moet ik toch nog eens een keer in gaan duiken. Gij zei het ook van, ik heb 12 jaar in Australië gewoond. Ja. Wie komt ze dan op het idee om te gaan emigreren? Nou, dat waren wie het nog niet zo heel schoon waren in Nederland. Aha. Dus als ze nou, dan gaan we terug naar 1981, Ja. wie de ammoniak op een Middenpielweg, kreeg ze nog bijna tranen in de ogen van de ammoniak van de bedrijven. Waar je de smok van Düsseldorf, van het Ruhrgebied nog. Ja, dat zien we allemaal een beetje vergeten, maar we toen echt visuur, maar niet zo schoon als het nou is. En toen dacht je van... En ik wil een beetje meer van de wereld zien. En ik dacht, er is nog een land waar wat meer ruimte is en wat meer zon is en wat meer plaats is. En zodoende. En dan op een gegeven moment komt het salmensting bovendrijven, hè, vooral bij mijn vrouw. Die had zoiets van, maar nou zien onze kinderen, die zijn 12, 13 jaar, dadelijk dan hebben die vrienden en vriendinnetjes en dan kunnen we nooit maar terug. Want ja, dan zit ze toch wel een beetje gebonden. Ja, dat wil ze die kinderen dan niet aandoen. Nee, dus... en ik was eigenlijk al Australiër geworden. Oh ja? Dus ik was... Ja, want ik heb nou een verblijfsvergunning om mij te mogen zien in mijn geboorteplaats. Ja, dat is een heel raar verhaal, maar het is wel zo.
Want ja, mijn insteek was toch wel, ik moet er wel altijd blijven wonen. Ja. Maar mijn vrouw die had zoiets van, ja, maar ik wil hier een huis. Ja, dat is dan het zalmeffect, hè. Dat is, ja. Dat weet wat een zalm duidt. Ja, hè. ja, de zalmdigheid al. Die werd ergens in een meertje geboren en dan gaat hij met de stroom met, de zie je op. Die zwemt een halve wereld rond. En dan komt hij terug, als ze oud is, vindt hij dat water, het riviertje weer terug. Dan gaat hij in hetzelfde meertje, gaat hij kuit schieten en dan gaat hij dood. Dat is een zalmeffect, terug gewoon naar waar ze vanaf komt. Ja, maar dat verhoedt zich. Het is ook niet echt rooskleurig. Ja, dan ga je terug naar de plek waar ze vanaf komen en dan ga je ze doen het. Ja, maar is dat volgens mij precies hetzelfde? Of denk ze dat ze dit niet doet? Maar dan ga je ze niet direct doen het. Ze gewoon allemaal doen het.